Bij het volgende bedrijf waar we op bezoek zijn met onze LBV-bus worden we welkom geheten in verschillende talen. OC in Venlo, daar zijn we en ik ben op zoek naar Tjebbe Smit. Even kijken of die binnen is. Kom mee. De volgende stop van onze LBV-bus is OC. Een bekend bedrijf uiteraard in Limburg, behoeft bijna geen uitleg. Ja, als iemand OC zegt, zeg je meteen Tjebbe Smit. Printers denk ik, hè? Ja, printers. Lange historie in printers, maar ooit begonnen met boterkleursel. Dus, oh kijk. Dus 140 jaar geleden, ja? Dat is de start van het bedrijf geweest. En hoe ooit toen naar printers gegaan? Ja, uiteindelijk een innovatief bedrijf en uit de chemische technologie die daarvoor nodig was, zijn we uiteindelijk overgestapt naar printprocessen. Ja. En dat was ook veel chemie voor nodig. Dus dat zit nog steeds in de haarvaten van ons bedrijf. Je wees meteen op de ballonnetjes en het logo wat wij op onze bus hebben, om natuurlijk te vieren 100 jaar LBV. Ja. Dat zou iets van OC kunnen zijn. Ik weet niet of het er vandaan komt, maar dit is iets wat jullie onder andere... Dit soort dingen, dat is eigenlijk de markt waar we nu naartoe aan het gaan zijn. Ja. Een aantal jaren dacht men, het printen dat wordt niks meer, dat gaat steeds meer digitaal. Maar je ziet tegenwoordig kan alles geprint worden. En eigenlijk is printen de nieuwe maaktechnologie. En daar zijn we heel druk mee bezig. Ja. Meteen dan ook maar eventjes de 3D-printer erbij pakken. Is dat ook iets wat jullie omarmen of is dat een andere tak van sport? Nou, het is ook wel een tak van sport. Wij hebben technologie die dat wel aan kan. Alleen die markt is nog heel erg in ontwikkeling. En we zijn dat aan het volgen en gaan kijken wat een goed moment is voor ons om daarin te stappen. We doen al wel wat. We maken schilderijen die eigenlijk ook een beetje, we noemen dat elevated printing. Dus een beetje omhoog. Want het is met laagjes, hè? Je spuit laagjes op, zeg maar. Ja, en dan kun je uiteindelijk ook schilderijen kun je printen tegenwoordig. En dan echt ook zoals de kunstenaar het zelf vroeger gedaan heeft, dus ook met het relief erop. Wat is de belangrijkste ondernemersles die jij gedurende je carrière altijd eigenlijk in iedere functie die je bekleedt meeneemt? Ja, geloven dat het altijd beter kan. Ja, dus het altijd vooruit blijven gaan en denken het kan beter en het kan nog beter. Dat lijkt me best moeilijk, want soms als je succesvol bent, heb je wel eens de neiging om achterover te leunen en te denken, nou, dit gaat prima. Ja. Ik heb laatst ook nog een pleidooi gehouden. Ik mocht hier op de nieuwjaarsbijeenkomst spreken. En wij krijgen 1 keer per jaar komt er een goeroe uit Japan. Die van Toyota komt en die komt ons helpen om eigenlijk onze grenzen weer te verleggen. Dat is iemand die de dingen die je zelf niet meer ziet en je eigen tevredenheid, die haalt het weg. En daarna krijg je toch weer het beeld van shit, het kan nog beter. Ja. En dus je moet je daar ook laten helpen. Doorstuderen of snel beginnen met een stage? Hoe denk je daarover? Ik zou zeggen, snel beginnen met een stage en natuurlijk ook doorstuderen. Koffie of thee? Ja, dan ga ik toch voor koffie. En als we thee wat lekkerder hadden ontworpen, dan had ik daar graag voor getekend. Max Verstappen of Tom Dumoulin? Nou, dan ga ik toch voor Max Verstappen. Ja? Wat spreek je aan in Max? Ja, steeds sneller, steeds beter en dat soort dingen. Dus dat continu verbeteren en continu sneller maken, dat zit in die hele Formule 1 sport. Dat vind ik fantastisch. Is dat nog iets wat je als ondernemer ook inspireert? Ja, absoluut. Ja, het is een combinatie. Je denkt altijd het is een individu, hè, Max Verstappen. Maar het is een enorme team effort. En uiteindelijk moet hij natuurlijk het wel doen. Maar zonder zijn team kan het niet. En dat inspireert me wel. En daarom heb ik ook wel eens de parallel tussen Max en het bedrijf getrokken. Omdat, dat spreekt me enorm aan. En dan toch nog eventjes 1 puntje. Want je bent iemand die kijkt naar wat kunnen we nog beter doen. Wat zou er nog beter kunnen in deze regio? Wat ik nog vind is van soms lijken we nog wel... Ja, zeg maar door het lijntje wat om Limburg heen staat, lijken we wat in een hok te zitten en binnen dat hok te denken. En ik denk dat we echt groter moeten denken over de grenzen heen met België en Duitsland, maar ook met Brabant. Hoe komt dat eigenlijk, dat we nog in dat hokje denken? Ja, dat is natuurlijk ook een beetje hoe dat in Nederland geïnstitutionaliseerd is. Hè. Je hebt een provincie en die is er in principe voor de provincie. Ja. Maar in Utrecht is dat niet zo hoor, of in Amsterdam, dat denken ze heel anders. Ja, nou, dat weet ik niet precies. Het enige, ik kan het vanuit hier bekijken en ik denk dat we daar nog wel een stapje kunnen zetten. Er zijn wel initiatieven op dat gebied, zoals Brainport en allemaal dat soort zaken. Dus er zijn wel mogelijkheden, alleen je ziet wel dat we daar nog wel eens last mee hebben.
Mag ik je heel hartelijk danken voor je openheid en je mooie woorden. Ja, Dank in ieder geval. gedaan. En heel veel succes met alles wat jullie Dankjewel. bij OC aan het doen zijn. Prima, dat gaan we doen. Dankjewel.